rechter de man heeft vrijgesproken die Fabian Laurens overreed. Dat is een zaak die speelde in 2023, 2 april. Toen was er een race op de International Raceway bij Ronde Clip en daar ging het helemaal mis. Daar reed een chauffeur, Jero P., tegen een man aan die op de baan was gekomen. En dat leidde tot een aanrijding en de man, Fabian Laurens, is overleden. 14 juli stond Jero P. voor de rechter. Toen werd er over de zaak gesproken en de rechter heeft gisteren uitspraak gedaan. En die heeft gezegd dat hij Jero van alle schuld vrij spreekt. Hij is dus een vrij man en wordt niet veroordeeld voor een dodelijke aanrijding. Volgens de rechter komt dat omdat er heel veel onduidelijkheid was over de regels die gevolgd moesten worden. Het was een chaos qua regels en daarom kan Jero P. niet veroordeeld worden voor deze aanleiding. Het is een hele treurige zaak, maar volgens de rechter, die zich ook richtte tegen de moeder van Fabian Laurens, kon hij niet tot een andere conclusie komen.